Broeders en zusters, lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. In die tijd, toen het volk vol verwachting was en iedereen zich aangaande Johannes de vraag stelde of hij niet de Messias zou zijn, gaf Johannes aan allen het antwoord: Ik doop u met water, maar er komt iemand die sterker is dan ik. Ik ben niet waardig de riem van zijn sandalen los te maken. Hij zal u dopen met de Heilige Geest en met vuur. Terwijl al het volk zich liet dopen en Jezus na zijn doop in gebed was, geschiedde het dat de hemel openging en dat de Heilige Geest in lichamelijke gedaante als een duif over hem neerdaalde en dat een stem uit de hemel sprak: Gij zijt mijn zoon, de welbeminde, in u heb ik mijn behagen gesteld. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Broeders en zusters, Johannes was bezig met het dopen van mensen en hij deed dat heel bewust. Iedereen die gedoopt werd, getuigde van haar of zijn geloof in God. En in die tijd zat men concreet te wachten op de komst van de Heer. Daarom wilden de mensen aangeven dat men lid is van het volk van God en voorbereid wilde zijn als hij daadwerkelijk zou komen. Dat deed trouwens niet iedereen, want men wachtte al eeuwen op de komst van de Heer. De mensen die zich door Johannes lieten dopen, getuigden niet alleen van hun geloof, maar ze vertrouwden op zijn woord. Zij waren zich echter niet zeker of hij de Messias zou zijn. Johannes was eerlijk en gaf aan dat er nog iemand zou komen die veel belangrijker zou zijn dan hij zelf en hun zou dopen met de Heilige Geest en met vuur. Op een bepaald moment leerde Johannes nu Jezus, de Zoon van God, zelf persoonlijk kennen. Jezus kwam naar hem toe om zich ook te laten dopen. En Johannes heeft beseft dat Jezus eigenlijk niet gedoopt hoefde te worden. Maar Jezus gaf aan dat het de wens van zijn vader was. Daarom doopte Johannes ook hem. Het doopsel van Jezus gaf niet alleen aan Johannes, maar ook aan alle anderen aanwezigen het inzicht dat Jezus de Zoon van God is en dat hij hem behaagde. Nu kon Jezus beginnen met zijn zendingsopdracht. Hij gaf bovendien het voorbeeld dat iedereen die hem wilde volgen goed deed om zich ook te laten dopen. Het doopsel geeft God namelijk de mogelijkheid om ons te bevrijden van de erfzonde, om alle zonden te vergeven en alle overige genadegaven die ons helpen goed door het leven te gaan, te kunnen ontvangen. Veel mensen in onze tijd zijn dit helemaal vergeten. Zij zijn vergeten ook dat zij als ouders de opdracht hebben om hun kinderen te laten dopen en het geloof door te geven. Dus niet alleen te dopen, maar kinderen ook op te voeden in het geloof en een goed voorbeeld of goede voorbeelden te zijn voor hen. Ouders vergeten misschien wat de voordelen zijn om gedoopt te zijn. Namelijk het ontvangen van een toekomstperspectief. Het leven met God in volheid, in eeuwigheid. En men blijft nu al niet alleen hier op aarde. Want God begeleidt ons en beschermt ons. Het is vanzelfsprekend dat als men gelovig is, men anders met elkaar omgaat. Als het goed is, goed. Want het vraagt ook om offers. En het vraagt vaak om niet alles te mogen of te kunnen beschikken. Of alles te kunnen leren kennen dat de wereld te bieden heeft. Maar het geeft ook troost en hoop. Zodat men ook door moeilijke tijden kan komen in het leven. Want alle goederen die wij ja kunnen ontvangen, die men zou kunnen verwerven, zijn ja tijdelijk en niet eeuwig. Daarom moeten wij ook denken aan goede daden die wij niet tijdelijk kunnen zijn,
maar waarvan men later nog kan profiteren in de hemel. Namelijk goede ervaringen, het goede gevoel als men iemand van dienst is geweest. Het doopsel is het eerste en belangrijkste sacrament in het leven van een mens. Het is met name het beste geschenk van ouders aan hun kind. Want dit geschenk kan eeuwig geluk brengen. Het is ook de basis van een gelovig leven. En als ouders ervan uitgaan dat het kind later zelf moet bepalen of het gedoopt wil worden en zelf ook geen goed voorbeeld geven, lopen zij het risico dat het kind misschien hier geen gebruik van wil maken. Dan heeft het voorbeeld van de doop van Jezus eventueel iemand niet kunnen bereiken. Maar Jezus wil iedereen bereiken. Daarom dat Hij zijn offer gaf, zichzelf. Amen.